SC Cambuur had van de middag voor het eerst dit seizoen een thuiswedstrijd verlen. Tegen Feyenoord maar de Leeuwters troch een goal van Jens Storenstra in de eerste helft, maar 0-1 beliers. Verslagjouwer Geert van Thun, Helena Aurin, reacties. De eerste helft, ja, dat komt natuurlijk uit de groep, maar ik verhuis vierste bescheiden broek ik het wel aan, maar vierste weinig lef. Als je een topclub als Feyenoord, dan mag lef, dan mag passie strijd aan, dan mag ze bij de strot pakken en dan mag ik dwars te voetbal. Nou, dat dienen we de eerste helft te weinig. Wat we normaal wel kunnen brengen, voetballen laten zien, hebben we vandaag veel te weinig gebracht. En daarom verliezen we hem, denk ik. Ik denk niet dat het aan de inzet lag en aan de strijd. Maar ik denk dat we beter kunnen voetballen dan wat we vandaag hebben laten zien. Het is wel enorm balen dat je vandaag verliest. Druk zetten, dat kregen we net helemaal goed voor elkaar. En dat vind ik eigenlijk jammer, want als goed druk zet, kan je goed voetballen. Maar als we de bal heen, dan kregen we eigenlijk net de meesten vrij, die winnen we vrij, maar die konden we net bereiken. Ja, dat had ik met loopacties te maken die staan in die ploeg maken en die we dan net doen. En dat is, ja, dan verskoel je wat achter dingen. Dus je moet als je Feyenoord speelt, maar je dan krijg 10% extra brengen kennen dan normaal. Ja, en natuurlijk is het jammer, want je wil altijd thuis zeker altijd winnen. En tegenwoordig ook van Feyenoord had je 3-4 seizoenen geleden misschien niet kunnen bedenken. Maar je wil winnen en de mogelijkheid was daar ook. Maar het is niet gebeurd en gefrustreerd. Nee, we moeten weer verder en we doen het eigenlijk hartstikke goed. En ja, dat je hier zo van baalt, zegt misschien ook waar we nu staan. Ja, het gaat in deze wedstrijd om 2-3 kansen en Feyenoord benut erin. Het laatste kwartier, 20 minuten hebben we gewoon hier op inspelen. Dus opportunistisch, dat had ik bij Cambuur dan. Als je achter zit, dan mag je gas aan en dan mag je hier op inspeling in. Maar dat nemen we trouwens wel aardig, vond ik. Ja. Alleen net meer tot de echte kansen. En dat weer wel jammer.